Dit is hem dan, de allereerste ambulancehelikopter. En dat is toch echt wat oors als een traumaheli. Ja, deze helikopter heeft een ander doel. Die is meer gericht op het vervoeren van een patiënt. En heeft dus andere mensen aan boord. Het is echt een ambulance. Dus ook het team van de ambulance zit op de helikopter. De traumahelikopter is opgericht om een arts bij de locatie te brengen. En hoe vliegt hij? Ja, fantastisch. Natuurlijk een hartstikke mooie nieuwe helikopter. Alle nieuwe snufjes erin, nieuwe generatie en software. Dus als piloot is dat natuurlijk genieten. En dan de lofting van een trainingsroentje. Nee, mooi waar is dat misschien net zo dreig. Maar de heli kan ik omheen met windkracht zien. Maar wat het mistig is. Patiënten van de Waardeilanden binnen sa heel rap in het ziekenhuis. Zo'n november wie de eerste patiëntenvlecht al. We waren eigenlijk binnen 7 minuten op Schiermonnikoog voordat de ambulance bij het heliplatform was. En daarop hebben we de patiënt ingeladen naar het MCL gebracht. En binnen een kwartier was die patiënt ook in het MCL. De ambulance Wijn kunnen dus op de eilanden brouwen. En staan er nou altijd klaar van dit gevallen.